wat heb je daar, Jur? Ja, er zit nogal wat onkruid in het gezon. Ja. Verschillende soorten. Moeraswederikje, een veronicaatje, dus een ereprijs. Een ereprijs? Ereprijs. Oh, hier nog muur. Wel, kijk, een vogelmuur hier die erin zit. Kijk, normaal gesproken ga je spuiten tegen die onkruiden. Tenminste, dat deden we tot nu toe. Maar jongens, kom op. Laten we alsjeblieft rekening houden met het milieu. Ten eerste, het is slecht voor je portemonnee. Het is slecht voor het milieu. En denk niet dat je gras er geen tik van krijgt, hè, als jij tegen onkruid gaat spuiten. Dus, we hebben iets nieuws in de shop. En daar ben ik eerlijk gezegd best wel trots op. Het heet Anti-Onkruid in het Gezon. Jeetje, wat een goede naam. Echt, wie heeft dat verzonnen? Ja, wie heeft dat verzonnen? Maar het meest bijzondere vind ik hoe dit werkt. Nou. Kijk, het is een prachtig wit spul. En dit noem je ureum. En ureum is een natuurlijke stof die zich omzet tot stikstof. Dat is een vrij lang proces, dat duurt gewoon een aantal weken. Maar die ureum die zorgt ervoor dat het gras extra snel gaat groeien. En daar ligt de basis. Je laat dus je gezon na het gieten, want dit los je op in een gieter. Daar giet je je gezon mee en je gras gaat uiteindelijk sneller groeien. Dat ga je zien. Dat laat je groeien tot een centimetertje of 12 tot 14, dus extra lang. Dan ga je het heel kort maaien, korter dan je gewend was, ongeveer 3 centimeter. Door dat principe, kijk, gras heeft daar geen moeite mee. Dat herstelt zich wel, maar het onkruid krijgt een ongelofelijke tik. Die kan daar dus niet tegen. Dat snelle groeien en dat hele korte maaien, daar zie je op een gegeven moment dat het onkruid vanzelf verdwijnt. Huilen, huilen het onkruid. Ja, dat moet enorm huilen, maar let wel. Nee, ja, je maakt er nou een grapje van, maar het is echt een heel serieus onderwerp. Oh, ja. Het helpt alleen niet tegen hele hardnekkige onkruiden, zoals klaver en paardenbloem. Zelfs je camera begint ervan te schudden. Ja. Maar het werkt echt fantastisch. Dus anti-onkruid in het gezond, in de shop, op basis van ureum. Dus niks bestrijdingsmiddel. Echt niet. Dat doen wij niet aan. En ik ben hier eigenlijk heel erg blij mee dat we een ander principe hebben gevonden om van je onkruid af te raken. Dus...